Hey niks. Bas van ons aan. Hallo. Geen huur bij elkaar? Nee? Nee. Oh, je ziet de buurvrouw. Oh, dat is gebeurd. Of dat is... Die nou gevlucht is. Die is gevlucht. In de huispyjama. Maar ja, dat zou ik ook gedaan hebben. Oh, in het... Nee. Oh, dus in het huispak. Ja, de huispyjama. De huispyjama. Ik zag dat ze net zo deed. Serieus? En u verwees altijd gewonnen hebben. Dat weet je niet. Hey, maar je zegt diepte-interview, dus dan moet je goed concluderen dat je het programma kent. Ik trek er een uurtje vooruit. Voor een uurtje? Nee, ik ken het programma niet. Oké. Nee. Um, Zeg, hoe heet het programma dan? Onderweg is? Onderweg? Ja, daar heb ik wel eens van gehoord. Ja. Oké. Ja, hij ook gezien. Oké. Wat is het project? Het project is dat we na 20 jaar een andere voortuin wilden. En ik heb er spijt van dat ik het 20 jaar geleden aangelegd heb. Nu. Netjes in de beton en zo. Ja, dat is heel goed. Degelijk, hè. Ja. Maar toen was ik jonger. Ja. Ongeveer 20 jaar jonger. En dat merk je nu. Nu wel. Wat moet het... Stond je net te overleggen van wat het moet weer? Nee, dat is al bekend. We hebben overleg gehad. Zijn ze klaar? En we lopen de hele tijd via de buren naar binnen, dus vandaar dat ik... Goed burenschap, zou ik maar zeggen. Ja. Nee, wij krijgen... Je deelt momenteel even de vuurtuin. Ja, alleen de vuurtuin. Nee, wij hebben overlegd. Zij hebben hiervoor gekozen. En wij trekken wel dezelfde tegels, maar veel minder. Ik maak hier zo'n paadje. En de rest wordt aarde en bloemen en weet ik wat. Dus een andere keuze voor. Maar we hebben wel dezelfde tegels besteld. En over het plan overlegd, dit muurtje tussendoor. Dus we krijgen er geen ruzie over. Maar dan ziet je goede buren. Ja, zie je. Dat kunnen we eigenlijk wel stellen, ja. Ja, maar ik zie wel eens van die... Ik zie wel eens... Ik los het wel even op. Oh ja? Ja, dat is toch. Ja, Maar kijk, hier kan ik gewoon overheen lopen. Hè? Want Ja, dat is ja dan nu nog wel. Nu nog wel. in de beton. Nu nog wel. Hey, maar wat, we zien wel eens van die programma's op televisie waar buren de grootste ruzie met elkaar hebben. Nee. Ja. En wie lang woont je al langs elkaar? 91 hebben we... Ja, we hebben hier een tijdje verboed. 91 zijn weer. Hier komen wonen als ik het gehoord heb. En toen woonden wij er een jaar of 3, 4. Of 92. En toen woonden wij er een jaar of 3, 4, denk ik. Dan kent je elkaar al nu een tijd. Oh, je kunt er alles van voor die vrouw. Nou, dat is niet waar. Dat is niet waar. Is volgens mij wel een geestige buurman, of niet? Ja. Goed gevoel voor humor. Wat moet ik zeggen? Zeggen we. Nou, zeg je het maar. Nee, jawel. zeg maar Ik denk dat we goed samen door de deur kennen. hier. Gelukkig zegt je toch Ja. de waarheid. Overal Ik is moet wel eens oppassen, gaat. want alles wat ik zeg werd tegen me gebroken. Hè. Nu Dus, wel. Door wij. ja, dat weet ik niet. Het weet maar nooit tegenwoordig, toch? Nee, maar wat ik eigenlijk wil zeggen, het is al heel wat als ze met die buren van tevoren gaan ze overleggen van vuurtuin veranderen, zullen we erin samen optrekken. Ja. Dat is ook zo. Maar dat doen we eigenlijk wel meer. We zijn ook gisteravond ook goed geweest, hè? Ja. Oh jee. Nou, dat hoeft er niet bij gezegd. Maar vandaar dat de wederhelft nog in de hoespyjama loopt. Het heeft er zeker mee te maken, joh. Ja. iets te diep in het glaasje gekeken. Nee. Nee, niet te diep, want het was goed gevuld. Oké. Nou, en het leuke is, bieden aan je buurman wat hij gewoond heeft. Oh ja, bij buurman 3. Dus we zijn even met nog de andere buren, wat die ook nog wonen op de hoek. Op 17, 19, 23 woont de oude buurman. Die heeft nou een Ja. kroegje, Aad Leeuwen in Leeuwen. Ja, Kent ze dat? Nee. Kent ze dat Aad zie je in Leeuwen. Hier in Leeuwen. Caféke. Oké. En daar hadden ze uitgenodigd, omdat we vorig jaar een reunie houden. Ja. Uitgenodigd voor een biefstuk met friet eten en dan een gezellig avondje. Kijk. Hoe was de biefstuk? Stuk? Prima. Goed, ja. Prima. Ja. Ja. En zag het wordt de beste biefstuk van Zuid-Limburg, dus, of van Limburg. Dus, Nou, dat weet ik niet, maar wel lekker. wel lekker. Nee, wel Ja. lekker gegeten. Beste En- biefstuk van Leeuwen. Ja, van Leeuwen, ja. Laten we het erop houden. Is dat niet bij het spoor? Nou, Tussen verder, tweede spoor over rechts. tweede spoor over Oké. rechts. Ja, Oké. Halverwege. En hoe lang heette die kroeg al dan? wat zei die gisteren? Toen hij hier was wat vertrokken is, ik denk 15 jaar of zo. 18. 18? Onze zoon was 2. Ja, Wat grappig 18. dat je door nog altijd contact met je hebt dan. Als hij een kroeg geeft, is het makkelijk, hè.
Ja, dan is er een reden om erheen te gaan, hè? Ja, bezoek gaan we niet. Nee. Nou, ik denk dat er dat toch wel miste wat we hier haaien. Dat beseft ze denk ik als ze weg zou gaan. Want we hebben namelijk deze huizen, dat weet je niet, maar aan de achterkant hebben die gemeenschappelijke soort ruimte. En daar hebben wij van alles gedaan. 6 kamp. Heb je er allemaal wat? Wat leuk. Ja, dat Ja. was ook leuk. Dat vind ik echt wel heel bijzonder. Dat eigenlijk de ganse blok. Ja. Dat- Ja, nou goed, er is wel wat wisseling geweest van mensen, met name het vierde huis. Maar die op hoog wonen ook al heel lang. Die zijn gaat naar Oost komen wonen. Dus ja, dat, ja. En Annie van Alphen, het midden, die woont er al 100 jaar geloof ik. 100 jaar. Heel lang in ieder geval. Annie. Ja. Annie van Alphen, ja, dat Ja. is een begrip. Maar als Pascal nou zo zou lopen, zou je dan in de tuin kunnen kijken? Als hij hier omloopt? Nee, dat komt alleen Nou, maar... nee, dat is Dat zou ze een niet. Je gezamenlijk kunt ook nog stuk. een gezamenlijk stukje, als je in de tuin wil kijken, dan lopen we wel even door. Dat gaat ook wel, maar dat is wel anders. Hè? Een beetje kleine dierentuin achterom. Ja, nou Ja, ben dat ik... is bij de buurt. Nou weet ik weten, hè? Ja, Ja, goed, dan nodigen we je uit om even excursie. oké. Let's go. Ja, maar wacht, ik ga niet door met jullie met die vieze schoenen door de... Oh. Dan komt die mevrouw met die pyjama. En dan is het afgelopen. Oh, zo. Dus wie moeten we dat dan doen? Ah, dan gaan we toch boeten hem. Ja. Oké. Kom. Wat ga nog even mee, buurvrouw? Ja, toeval zelf. Ja, doe even een hoespyjama aan. En dan... Nee, het is een beetje verrassend. Het gaat wel allemaal eigen weg en zo, maar dat is ook zo. Deze weg is van deze mensen. Oké. Wat we trouwens ook goed vinden. Maar dat is wel eens anders geweest, maar goed. Met deze niet. Beter een goede buur dan een verre vriend, hè? Zeg je dat is toch? heel belangrijk, vind ik zelf. Is dit nou Masniel? Ja, ja. Dit is nog Masniel? Net. Neel, nog. Net. Naar de steenbord, Neel. Kijk. Dit is voor mij. Dat zijn dingen. Ja. Voor de buurvrouw, die komt er eigenlijk goed. Ja. Dit is van Annie. En Ja. daar woont nog iemand. Kijk door. Maar deze mevrouw heeft de grootste tuin. Maar dat is gemeenschappelijk? Nee, dit is de Oké. Dit. En dat is allemaal tuinen. Die heeft een hele grote tuin. Die loopt ook tot achter met die huizen. Maar die woont daar? Of dit is deze? Deze hier. Een paar hondjes. Kom maar, ga weg. Ik hoor het niet allemaal. Kom maar. Heb je een sleutel? Of meneer een sleutel pakken in mijn eigen garage. Van wie zien die? Die zijn van Annie. Oh, die zien van Annie. Ja, ja. Ja, als ze al 100 jaar woest, kan ze heel veel hondjes sparen, hè? Ja. Hey, en waar was nou het stuk wat gezelskamp deed? Nou, hier hebben we dat gedaan. En toen wie tijd, dan woonde bij hem nog een stuk in de tuin. En vorig jaar bij Leo hebben we een reunie gehaaien van het aardstuk, zeg maar. De mensen wat hier, wonen en dan met kinderen en kleinkinderen erbij. Dus het was een gezellig gevoel, toch? Ja. En was dat toen met de zeskamp ook al beklinkerd of nog niet? Ja, die hebben we allemaal beklinkers, ja. Hier hebben we Volgens 6 kanten mij nog. ook nog kiezelstenen gehad, hè? Hebben we ook nog gehad. Ja, een hier, tijdje. in 92 was dat, toen waren er kiezels. Zoiets. En hier hebben we ook af en toe nog verjaardagsfeestjes en zo. Ja, als het Wordt lekker een weer is. tijdje neergezet en dan gezellig. En jij woont hier al wie lang? 33, 34, ik weet niet. Van 88 geloof ik. Ik weet niet zeker. En voordien? Voordien tijd? Ja, woont er iemand anders? Nee, Goeie vragen trouwens. maar waar woonde u voor die tijd? Tegen de Rijveld. Pardon? Tegen de Rijveld. Tegen de Rijveld? Ja, dus je hebt Neel. Ja. En aan Neel is een nieuwe kolonie gebouwd. Dat is tegen de Rijveld, dat is dat niet. Nieuwe kolonie. Ja, dat is allemaal flats. En, Dat is eigenlijk een week. Oké. Nou, tegen dat is de dat sneeuw. niet. Nee. Nou wel. Dus dat eigenlijk een beetje tussen Neel en Leeuwen in? Nee, maar tegen de Rijveld hoort eigenlijk bij Neel. Oké. Dat heb ik gehoord. Nee, dat hoort ook bij. En hele gemeenschappelijke activiteiten en zo. Dus dat, Maar die gemeenschappelijke activiteiten, die heb je nou hier ook. ja, op klein niveau is dit.